Een hele goede avond. Niet alleen de Oekraïense president Zelensky was hier vandaag op bezoek, maar ook de kinderen van Gerard Ismaila, basisschool uit de Heerlijkse Heksenberg. En Heerlen is juist een regio waar we weten dat er veel migratie was in de vorige eeuw. In de mijnen kwamen werken Slovenen, Polen, Italianen. En die migratie had daar zijn voor- en nadelen. Nu is dat weer zo. Gaan we het vandaag over hebben. Doen we met Ria Katz bijvoorbeeld. Ze is correspondent voor het Financieel Dagblad hier in Brussel. Komt net van de Europese top en dat bezoek van Zelensky. Jeroen Leenaars die is er. Die is woordvoerder op het gebied van migratie voor de grootste fractie EVP hier in het Europees Parlement. En Luc Wienans is er ook. U kent hem nog als burgemeester van Venray en Brunsum. Maar hij was ook ketenregisseur voor de integratie van vluchtelingen in Limburg. Op een historische dag dus vanuit het Europees Parlement. Avondgasten Europa. Ja, van harte welkom dus op deze historische dag uit het Europees Parlement waar Zelensky vandaag binnenkwam en sprak en waar toch de hectiek, de energie voelbaar was, de inspiratie. Jullie waren erbij. Vandaag hebben we het meegemaakt. Jeroen Leenaars, je zat eigenlijk in dat parlement op dat moment. Ja. Wat was de vibe, het gevoel? Het was heel indrukwekkend. Je voelde aan alles dat het ook echt een historische dag was. Heel veel mensen ook oprecht emotioneel worden van alleen al de binnenkomst van Zelensky. Het slaven Oekraïne wat hij uitsprak en waar heel enthousiast op gereageerd werd. Het was echt je voelde aan alles dat het een historische dag was. Dat was indrukwekkend. Hij was natuurlijk eerder, min of meer virtueel, op de tweede dag van die oorlog. Toen sprak hij hier ook op het scherm. Ja. Speelde dat gevoel toch mee vandaag in de zaal? Nee, zeker. Ik denk dat heel veel mensen teruggedacht hebben. Vorig jaar 1 maart, toen was de oorlog 7 dagen bezig. Toen was hij hier met een videoverbinding. En toen was echt de sfeer in de zaal van, het is heel indrukwekkend. Maar ook omdat je niet weet of deze meneer morgen of volgende week nog in leven is. Bommen vielen op Kiev. De Russen, Poetin, wilde hem uitschakelen. En nu komt hij een jaar later, is hij hier in levende lijven met dezelfde boodschap, even krachtig als een jaar geleden. En na een jaar waarin hij met Oekraïne eigenlijk het onmogelijke gedaan heeft en die grote Russische invasiemacht gewoon gedeeltelijk teruggedrongen heeft. Dat had ook een jaar geleden, denk ik, niemand verwacht. En daar verdient hij heel veel bewondering en credits voor. Ja, Ria Katz, je hebt het ook meegekregen. Hoe verhield zich dit nu qua emotie, qua sfeer met andere dagen in het parlement? Ja, het is echt heel anders. Alleen al de beveiliging natuurlijk. Hè. Je wil niet dat deze man tijdens zijn bezoek aan Brussel dat er hier wat overkomt. Maar ja, je ziet toch ook wel dat heel lang geprobeerd is om hem naar Brussel te halen. Hij zei natuurlijk steeds, nee, ik kan mijn land niet verlaten, ik ga mijn land niet uit. Hij is in december wel naar Amerika gegaan. Dat moest ook. Amerika is de grootste donateur van wapens. Dus hij probeert ze erbij te houden. Je ziet dat in Amerika de stemming een beetje begint om te slaan onder de Republikeinen. Hè. Jens Stoltenberg, de NAVO-baas, is er ook deze week om te zorgen dat die Republikeinen ook toch wel betrokken blijven bij Oekraïne. Dat ze niet denken, wat hebben we daar nog te zoeken? Dit is niet onze oorlog. En in Europa gaat het nog ietsje makkelijker. Maar ook hier moet hij voorkomen dat die Oekraïne-moeheid vooral niet gaat toeslaan. En dat wij wapens blijven sturen. Want anders dan komt het scenario waar Jeroen vorig jaar rekening mee hield van hoe lang leeft deze man nog, komt dat misschien alsnog uit. Ja, en nu is vandaag ook zo'n dag. Het loopt een beetje vooruit op het project dat we doen met een aantal schoolstichtingen in Limburg, met Europarlementariërs, waarbij we kinderen uitnodigen in het Europees Parlement om ze een beetje besef van de Europese Unie bij te brengen. Een beetje op het netvlies laten krijgen van ja, wat gebeurt er eigenlijk en waarom is het belangrijk? Dus waren er vandaag kinderen uitgenodigd van een basisschool uit Heksenberg. Ze zitten hier alle 30, maar we wisten helemaal niet dat Zelensky zou komen. Dus dat kwam er nog toevallig bij. Mandy, toen zat je in de bus, hier naartoe. De Oekraïense president zat hier. Wat heb je ervan gemerkt? Ja, ik heb vooral veel politie gezien en heel veel sirenes heb ik gehoord. En toen we hier aankwamen was er ook nog een helikopter heel veel aan het vliegen. Ja, want jullie stappen in één keer de wereldgeschiedenis in op het moment dat jullie hier het parlement binnenkomen. Was het leuk? Spannend? Ja, wel heel erg spannend vooral. Ja, dadelijk gaan we er verder over praten. We kunnen eerst even kijken naar de beelden dus van vandaag met die aankomst van Zelensky vanochtend in het Europees Parlement. Hij werd ontvangen door Roberta Metsola natuurlijk, de grote baas van het parlement, de voorzitter, dus zij mag dat doen. Had
ook nog Esther de Lange kunnen zijn, realiseer je dan ineens. Want die was ook natuurlijk lange tijd in de race als voorzitter van dat Europees Parlement. Ze kwamen samen binnen en toen volgde er eigenlijk een heel emotioneel moment. Op het moment dat ze voor de pers en voor een heel groot bord met de vlag van de Europese Unie konden luisteren naar het volkslied van de Oekraïne en naar het Europese volkslied. Dat dan ook ineens gewicht krijgt, dat dan ook ineens veel meer betekenis krijgt. Op een dag waarvan we ons ook ineens realiseren dat het de verjaardag is, of tenminste de verjaardag, de week van de verjaardag van het Verdrag van Maastricht. In dat Verdrag van Maastricht, 31 jaar geleden, werden afspraken gemaakt over gezamenlijk Europees defensiebeleid en veiligheidsbeleid. Dus daar liggen ook de wortels van wat nu gebeurt in die Europese Unie. En toen ging Zelensky spreken en hij sprak de Europarlementariërs en het Europese volk, voor zover dat bestaat, eigenlijk vooral aan op hun gevoel, op hun verantwoordelijkheidsbesef. Slava Oekraïne. Дуже дякую. Thank you so much. Довготривалий мир в Європі встановиться лише коли Україна переможе і стане членом ЄС і НАТО. Ось таку єдність нам вдалося сьогодні побудувати. Єдність у тому, що Європейський Союз буде з нами, з Україною до перемоги України. А Україна буде в Європейському Союзі. Als we die beelden zien vanuit het Europees Parlement, wat maakte de meeste indruk voor jou van die speech van Zelensky? Ik denk niet eens zozeer de woorden, maar gewoon het gevoel wat overheerst in de zaal. En je had het net over Amerika, Ria, en hij is gisteren ook in Engeland geweest. Maar ik heb het gevoel dat hier in Europa, waar ik met heel veel collega's zit, die vroeger in de Baltische Staten, in Polen, tegen de Russen gevochten hebben, dat het hier ook echt gevoeld werd als onze oorlog. Dat zij die strijd voelden en dat ook voelden in die persoon van Zelensky die vandaag kon spreken. En die ook hier heel duidelijk zei, dit is onze strijd. Wij vechten hier voor Europa. Wij strijden voor de Europese manier van leven tegen een Russische dictator die manier van leven kapot wil maken. Dat is geen strijd van Oekraïne, dat is een Europese strijd. En ik bedank Europa voor alles wat jullie gedaan hebben. Maar ik geef jullie ook het besef mee dat er nog veel meer moet gebeuren. Willen wij deze strijd, die strijd voor de waarden van Europa, democratie, rechtsstaat, vrijheid, dat moet nog heel veel gebeuren, willen we die ook echt winnen. Ja, en toen vroeg hij om vliegtuigen. Toen zei hij, geef ons F-16's. Hoekstra heeft er ook al aan gerefereerd, geen taboe meer. Wat vind je daarvan? Nou, ik denk dat in de logische gevolg van wat we gedaan hebben, ook als Europese Unie, dat wij vooral moeten zorgen dat Zelensky en dat de Oekraïne de middelen krijgen die ze nodig hebben om die oorlog uiteindelijk te winnen. Of in ieder geval tot op zo'n punt te brengen dat Poetin tot inkeer komt. En daar moeten geen taboes op tafel liggen. Daarin volg ik Wopke Hoekstra helemaal. Ja, en daar zijn expliciet vliegtuigen ook een optie. Ja, alles is een optie. Waarbij je natuurlijk wel ook moet zorgen dat het op een efficiënte manier gebeurt. Hè. Een vliegtuig is iets anders dan een tank. Om iemand te trainen om zo'n F-16 te kunnen gebruiken. Om ook rekening te houden met het geavanceerde Russische luchtafweergeschut. Je moet Oekraïne helpen op een manier die zij willen. Maar het moet ook daadwerkelijk iets toevoegen aan de situatie daar. Niet alleen symbolisch. Ja, Katz, je ziet het dan kantelen in Nederland, hè? Is het in andere Europese landen ook zo? Gaat het zo hard, zo ik sprak snel? gisteren met een diplomaat en die zei... ik zie het enorm kantelen, want vorig jaar vroeg Zelensky ongeveer om deze tijd om het EU-lidmaatschap. Om in ieder geval kandidaat-lid te worden van de EU. Nou, toen was de eerste reactie, dat doen we niet. Gaan we absoluut niet doen, want het land is nog veel te corrupt, et cetera. Binnen 3 maanden waren ze kandidaat-lid. Een enorm record vanwege die oorlog. Vorig jaar was het ook, nou, tanks gaan we absoluut niet sturen. We gaan tanks sturen. En vorig jaar was het ook. Borrell zei toen al, we gaan straaljagers sturen. Ja, buitenlandwoordvoerder. Jozef Borrell, de buitenlandwoordvoerder. En hij werd afgemaakt. Hij kreeg echt te horen, nou gaan we te ver. We moeten die vliegtuigen brengen. Dan vliegen we een oorlogsluchtruim in. Dan zijn we als NAVO straks betrokken bij deze oorlog. Dat gaan we absoluut niet doen. En hij is dus enorm teruggefloten. En nu hebben we het al over straaljagers, Wopke Hoekstra, maar ook anderen. Dus het Verenigd Koninkrijk gisteren zei, ja, we gaan ze trainen om op termijn
straaljagers te sturen. Dus mij verbaast niks meer, zei die diplomaat. En ik ben het daar geloof ik mee eens. Ik ben ook heel verbaasd dat Jeroen deze omslag heeft gemaakt. Ja. Nou, we hebben het wel gehoord. Luc Wienans, u bent er ook van harte welkom. Heeft nog eens eerder aan tafel gezeten, een hele tijd geleden hier. Toen nog samen met Thierry Baudet. Ja, klopt. Heeft nog nachtmerries van? Nou ja, wij waren toen inderdaad net terug uit de vluchtelingenkampen in Beirut, in de BK-vallei. En wij kwamen toen verslag doen van wat we daar gezien hadden. Ja, u ging toen samen met PVV-stemmers eigenlijk naar die vluchtelingenkampen kijken. Ja, in ieder geval met zeer kritische inwoners, mensen die ook heel kritisch stonden tegenover de opvang van vluchtelingen. Wij hebben daar dat bezoek gebracht aan die vluchtelingenkampen. En toen wij terugkwamen, hadden zij de verhalen gecommuniceerd van wat ze daar gezien hadden. En toen we terugkwamen hadden we meer vrijwilligers dan vluchtelingen. Dat was wel het effect wat we hadden. En dat betekent dat we uiteindelijk op die manier draagvlak hebben gecreëerd om echt hele adequate en goede, menswaardige opvang voor die vluchtelingen te organiseren in Brunsum. Ja, en fijn dat u weer terug bent. Hè? Dat is ook mooi. U was hier ook vandaag met een aantal studenten, want u geeft ondertussen les. Maatschappijwetenschap. Hoe vinden die studenten, hoe vinden die leerlingen het hier? En wat voelden die in de lucht hangen op het moment dat ze hier binnenkwamen? Ja, wat wel mooi is, we hebben natuurlijk in de klas het heel veel over die eenwording van Europa. Hoe is dat allemaal tot stand gekomen? En eigenlijk als je hier binnenkomt, dan voel je dat er iets gebeurt. Er is zo hard gewerkt om die eenheid in Europa te organiseren, te versmelten eigenlijk. En als je dit vandaag meemaakt, wat hier gebeurt, wat je hier voelt, dan is dat een fantastisch resultaat van jarenlange opbouw naar dat ene Europa. Dan doet het me pijn in mijn hart eigenlijk dat Groot-Brittannië er niet meer bij is. Ik hoop dat dat snel gerepareerd wordt. Maar dit is waar je dan het voor gedaan hebt. Hè? Om voor de vrede samen sterk te staan. Een vuist te kunnen maken. Ook tegen het grootste onrecht in de wereld wat op dit moment in Oekraïne gebeurt. Ja. Dus, we hebben u onder andere uitgenodigd omdat u ketenregisseur was voor de integratie van vluchtelingen in Limburg. Nu natuurlijk op dit moment heel veel Oekraïners in de Nederlandse regio's. Hoe kijkt u daar tegenaan op dit moment? Hoe gaat dat en hoe ziet u dat in de komende maanden en jaren? Het is natuurlijk een enorme debat op dit moment in Europa van hoe moeten we die buitengrenzen aanpakken. Maar uiteindelijk straalt het natuurlijk ook allemaal af van wat er dan uiteindelijk in Limburg, in Nederland, in Limburg, maar ook in iedere gemeente apart gebeurt. En dan zie je toch dat er een enorme inspanning is geleverd, ook op de schaal van Limburg, om de Oekraïense vluchtelingen op te vangen. Dat zijn er zo nu om en nabij de 5000. Wij hebben in 1 jaar tijd zijn wij opgeplust in Nederland met het aantal bedden om Oekraïners op te vangen van pakweg een paar duizend naar 70.000. Dat zijn immense aantallen. En opnieuw staat ook Limburg weer aan de lat om ook mensen uit de COA-locaties door te sluizen naar woningen. Dat gaat ongeveer opnieuw weer dit jaar om 1400 woningen. Terwijl we allemaal weten dat er heel veel druk zit op die woningmarkt. Kortom, er is een enorme agenda, een enorme complexiteit. Als ik even kijk naar Vista College, waar ik nu les geef. Wij verzorgen onderwijs voor de inburgeraars. Dat aantal is toegenomen nu inmiddels naar 1200. We hebben daar 75 docenten die daarvoor moeten knokken. En nog zie je dat het beter kan. Met eigenlijk een paar kleine handgrepen. Als het bijvoorbeeld gaat over die aanbesteding van die inburgering. Het is onvoorstelbaar dat we dat vermarkt hebben. Terwijl we eigenlijk verwachten dat we topkwaliteit kunnen leveren. Dat kunnen we als mbo-instellingen. En toch gaan we het dan vermarkten en via aanbestedingen aan partijen aanbieden. Dat is eigenlijk onbegrijpelijk. Terwijl er zoveel behoefte is aan topkwaliteit van onderwijs. Juist voor deze groep om ze te laten integreren in onze samenleving. Want dat is essentieel. Ja, u zegt een publieke verantwoordelijkheid. Ja. Dat hoort ook bij de overheid thuis. Absoluut. Ja. Nu weet ik dat een van de kinderen ook een vraag had, juist over die migratie en juist over die scholen. Want jullie zitten natuurlijk, en dan ga ik naar Julia toe. Jullie zitten natuurlijk in Heksenberg op school. Je krijgt een microfoon. En jullie hadden ook een vraag, tenminste begreep ik van je juffrouw, juist over dat lesgeven, die migratie en dat integreren en de impact op de scholen. Wat was je vraag, Julia? Hoe wordt goed onderwijs geboden aan migranten, rekening houdend met het huidige lerarentekort? Ja, want dat zien jullie natuurlijk ook. Hè? Jullie juffrouw vaak ziek of valt het nog wel mee? Niet vaak een invaller? Soms. Ja, soms. Oké. Nou ja, Jeroen, dan ga ik aan jou stellen eigenlijk die vraag. Want je hebt natuurlijk wat dat betreft ook wel zicht op de situatie thuis. Hoe moet dat met die opvang van de vluchtelingen en de capaciteit die er, of tenminste de druk die er ligt op de capaciteit van onder andere leraren? Onderwijs. Je ziet dat het onderwijs natuurlijk in de hele breedte onder druk staat. In Limburg valt het vergeleken met de Randstad nog enigszins mee. Maar wat je ook ziet is dat je op heel veel plekken, we zijn wel eens in Weert bijvoorbeeld bij het asielzoekerscentra geweest, waar
waar Syrische kinderen die met hun families naar Nederland gekomen waren, in het reguliere onderwijs op een gegeven moment in konden stromen nadat ze in eerste instantie op het AZC les hadden gehad, ook om de Nederlandse taal wat beter meester te raken. Maar het biedt natuurlijk in alle landen in Europa, geeft een extra uitdaging. Omdat het kinderen zijn die met een taal- en een onderwijsachterstand komen, omdat ze vaak lang onderweg geweest zijn naar Europa toe. Plus dat in veel gevallen het gaat om kinderen die traumatische ervaringen hebben meegemaakt. En die ook toch een gespecialiseerde zorg nodig hebben, ook in het onderwijs. Dus alle Europese landen die worstelen daarmee. En ik denk dat Nederland aan zich nog best aardig overkomt. Maar ook in Nederland zie je langs de hele breedte op het onderwijs, op de huizenmarkt, zie je dat zaken overbelast worden. Dus ook in Nederland hebben we er grote moeite mee. Ja, we kunnen natuurlijk op twee manieren naar kijken, want dat is zeker waar dat er een flinke druk op die scholen ligt. Maar de ervaring van de docenten, tenminste op het Emma College in Brunsum, was dat ook een geweldige verrijking was wel in hun scholen. Want de leerlingen waren super gemotiveerd. Alleen, het probleem bij Emma College, vorig jaar waren er 90, dit jaar werden het van 270 zelfs 450. Dus een flinke claim op die docenten, op die leraren, flinke druk op het moment in de klas. Zo zag het eruit. Pauze gehad. Ja, Brunsum is de enige ISK-school hier in de omgeving. Dus het zijn niet alleen maar kinderen uit Brunsum. Ze komen uit Heerlen, ze komen uit Landgraaf, ze komen uit Nut en omstreken. Deze klas is heel goed. Ik vind de meneer Van der Bos netjes. Aisha is nu een jaar in Nederland. Toen ze kwam had de ISK-school nog 140 leerlingen. Dit jaar zijn het er 314 en de school gaat naar 450. De bedoeling is dat ze binnen 2 jaar deze school gaan verlaten. En dat ze zich dan goed kunnen redden met de Nederlandse taal op een andere school. De Nederland is mooi. Grammatica. Zinnen maken is een beetje moeilijk. En vergissen mag, hè? Hoe sta je? Ja, mooie beelden dus inderdaad uit Brunsum van dit jaar uit het Emma College, uit uw oude gemeente. Klopt, ja. Nou, dat gaat daar hartstikke goed. En zoals eerder al aangegeven, die opvang van vluchtelingen is toen ook goed verlopen. Dit loopt ook goed. Maar de aantallen zijn wel enorm. Het stijgt heel erg snel. Dus het vinden van goed gekwalificeerd personeel is gewoon echt een groot probleem. Er is voor de NT2-opleidingen een aparte opleiding nodig. Nou, die leraren zijn er op dit moment niet. Ja. Plus de kwaliteit van de instromers, daar merk je aan dat die veel meer aandacht nodig hebben. Laat ik zeggen, de crème de la crème zou je... De hoger opgeleiden zijn eerder gekomen. De mensen, de nareizigers, daar zie je in dat die veel meer moeite hebben om de taal te leren. Dus het is veel complexer. En dan heb je dus ook andere manieren nodig om mensen die taal te leren en te laten integreren. En dat gaat het beste natuurlijk via duale trajecten. Ja, nu een interessante discussie over... moeten we ze laten werken of niet? Want je ziet in de Oekraïners, die hebben een andere status. Dus die mogen meteen werken. Die werken ook voor een groot deel, bijna 50%. Als je kijkt naar de traditionele vluchtelingen, dat was dan bijvoorbeeld na 1,5 jaar een stuk minder. Veel minder mensen die daar werken. Hoe kijk je daarnaar? Zou je vluchtelingen gewoon veel eerder in het arbeidsproces daar zit de kracht ook in. Hè? Vista College heeft daar ook een aantal programmalijnen voor uitgezet. Via Praktijk is zo'n project waarin mensen werken, maar ook daarin de taal leren. En dan is het dus niet goed als je de hele groep samenpakt. Maar je moet ze vooral samen laten werken met mensen die de taal goed machtig zijn. En dan krijg je een kruisbestuiving en dan zie je mensen het snelst groeien en integreren. Want daar gaat het natuurlijk om. Ja, u zei al, de aanwas wordt groot. Jeroen Leenaerts, je bent woordvoerder op dit dossier hier in het Europees Parlement voor de EVP. Jullie hebben flink op de trom geslagen. Helemaal geschrokken bij de liberalen. Nou, dat weet ik niet hoor. Nee, maar wij zijn zelf in die zin ook wel geschrokken. Omdat we gewoon zien dat de migratieuitdaging weer steeds groter wordt. In 2022 in totaal 330.000 mensen die de grens over zijn gestoken naar Europa toe. Dat zijn de hoogste cijfers sinds 2016. En 2016 was nog een crisisjaar. We hebben, ik geloof, 900.000 asielaanvragen gehad in de Europese Unie in het hele jaar tijd. Dat zijn weer hele hoge aantallen. En daarbij meegenomen, dat is maar een relatief klein deel van de mensen die asiel aanvragen het uiteindelijk ook krijgen.
Dus ongeveer 40% is het nu van de mensen die naar Europa komen, die krijgen ook daadwerkelijk asiel. En ik ben het helemaal eens, die mensen die mogen hier dan straks blijven, die moeten ook zo snel mogelijk aan het werk integreren, et cetera. Maar het is dus heel belangrijk dat je op een hele snelle en efficiënte manier kan vaststellen wie er uiteindelijk gaat mogen blijven en wie uiteindelijk terug zal moeten naar het land van oorsprong. Want met 330.000 mensen per jaar, waarvan minder dan de helft mag blijven, is het op de lange termijn niet houdbaar. En het is ook niet humaan. Ja, je sprak erover in het Europees Parlement. Kunnen we nog even naar kijken, want we hebben een klein stukje van Jeroen Leenaars als woordvoerder dus inderdaad op dat dossier van migratie over die aanwas van het laatste jaar. The recognition rate in the European Union is less than 40%, indicating that almost 2/3 of asylum applicants are not actually in need of international protection. We see high numbers also for applicants from countries like Morocco, Bangladesh en Georgia. Ja, dat waren de uitspraken dus vanuit het Europees Parlement, tenminste vanuit die hele discussie over migratie. EVP zette fors in. Wat was de reactie van de andere partijen? Ja, die waren wel een beetje geschrokken. Alleen aan de andere kant, tegelijkertijd zeggen delen van Renew, bijvoorbeeld VVD zit in Renew, zeggen al een tijdje ongeveer hetzelfde. Hè? We moeten opvang in de regio doen. We moeten daar een selectie maken. Daar, in die kampen in de regio kunnen mensen zich aanmelden. Daar kunnen we een selectie maken van de mensen die echt heel kwetsbaar zijn. Kinderen, gehandicapten, homoseksuelen, politieke vluchtelingen, journalisten, mensen die echt vervolgd worden. En we moeten zorgen dat die kampen veel beter worden. En we moeten niet meer mensen hier naartoe laten komen op een zeer gevaarlijke, zeer enge manier. Er gaan natuurlijk heel veel mensen dood, helaas, in die wankele bootjes. En 2/3, zoals je volgens mij ook zei, is helemaal geen politieke vluchteling of is heel geen vluchteling. Die komt hier om geld te verdienen. Overigens is dat geen misdaad, maar daar zou je ook naar kunnen kijken. Dat heb je in het verleden ook voor gepleit. Als wij banen hebben, seizoenarbeid, bijvoorbeeld champignons plukken, die kun je heel goed een tijdje hier werken, dan weer terug. Kunnen ze in hun eigen land weer verder bouwen. Dus ja, de opmerkingen. Het is altijd heel vreemd met asiel. Iedereen zegt echt waar in de achterkamertjes bepaalde dingen. Maar voor het podium hoor je toch dan een ander geluid. Namelijk, goh, wat zijn ze zielig. En mensen zijn ook zielig, hè? Laten we dat niet vergeten. Maar we hebben ook problemen. Ja, maar er wordt er gesproken over fysieke beperkingen. Een muur, om kort door de bocht. Gaat dat er komen, denk je? Met Europees geld? Ja, tot dusver heeft de Europese Commissie gezegd dat doen we absoluut niet. Wij betalen daar niet aan mee. Er waren natuurlijk ook heel veel klachten toen Donald Trump hier een paar jaar geleden over begon met de grens met Mexico. Je ziet toch wel een zekere beweging komen. Ook omdat helaas vluchtelingen ook steeds meer worden ingezet. Tegen hun wil natuurlijk, als een soort van wapen. Hè? Wit-Rusland zag je een jaar geleden heel veel mensen de grens overduwen. Die zaten daar vast in verschrikkelijke bossen. Als Turkije wat nodig heeft van Europa, weer extra geld, doen ze hetzelfde. Sturen ze gewoon bussen naar de grens. Die mensen worden eigenlijk gebruikt. Heel erg verschrikkelijk. Het zou mij niks verbazen als we uiteindelijk, zoals uiteindelijk alles eerst niet kan en uiteindelijk wel kan, dat er uiteindelijk toch hekken worden gebouwd. Want ja, iedereen is inmiddels voor strengere grensbewaking. En dat kan ook op andere manieren natuurlijk. Hè? Mechanische bewaking, allerlei camera's, dingen in de gaten houden met satellieten en zo. Maar Maar de crux is natuurlijk van, gaat dat met Europees geld gebeuren? Of is het een nationale taak? Misschien niet meteen, maar uiteindelijk denk ik wel. Daar denk ik wel, wat ik een beetje hypocriet vind, is als ik Ursula von der Leyen, de voorzitter van de Europese Commissie, hier afgelopen week hoor zeggen, en ook in een brief naar de lidstaten, het versterken van die buitengrenzen is echt cruciaal. En de echte prioriteit ligt op de Turks-Bulgaarse grens. En dan zegt Bulgarije, oké, dat is goed, wij willen die graag bewaken namens heel Europa. Daar willen wij dan een aantal hekken neerzetten. Kunnen we daar hulp krijgen vanuit Europa? En dan zegt de Europese Unie, nee, je krijgt geen eurocent van ons om dat te doen op de manier die jou het beste lijkt. En dan denk ik, als dat dan ook de solidariteit is en de Europese oplossingen waarover we spreken, dan hebben we nog een weg te gaan. En ik denk ook, het wordt heel erg in het Trump-achtige frame gestopt soms. En ik ben het daar echt totaal niet mee eens. Omdat ik juist vind wat er nu gebeurt aan de Europese buitengrenzen is niet humaan. Die 330.000 mensen waar ik het over had in 2022. Weet je hoeveel er daarvan man en hoeveel vrouw waren? Nee. 90% man, 10% vrouw. Dus dat is op geen enkele manier een vertegenwoordiging van de kwetsbaarheid van mensen.
De mensen die nu naar Europa kunnen komen zijn de mensen die het geld hebben om smokkelaars te betalen en die fit genoeg zijn om die hele gevaarlijke reis überhaupt te ondernemen. Terwijl de echte kwetsbare mensen, de mensen die het allerliefste zou willen helpen, in de ellende in de regio achterblijven. En je zult die systematiek op enige manier moeten omdraaien. En daar begint het bij met betere controle te hebben aan die buitengrenzen. Ja, Luc Wieners, we spraken eerder eigenlijk over uw reis naar vluchtelingenkampen. Wat de aanleiding was eigenlijk voor uw laatste bezoek hier aan dit programma. Hoe kijkt u naar dit verhaal op dit moment, naar die discussie? Nou, ik ben het er zeker mee eens dat het goed is om vluchtelingen op te vangen in de regio. We hebben dat in de BK-vallei gezien. Heel veel Syrische vluchtelingen hebben daar juist de plek gekozen om daar eigenlijk te wachten dat eindelijk die oorlog voorbij is. Men had natuurlijk ook gehoopt dat dat veel sneller zou zijn. Dat is inmiddels ook alweer een aantal jaren geleden. En die oorlog gaat maar voor. Dus, maar toch wil men in die regio blijven om terug te gaan en het land weer op te bouwen. Het is niet zo dat echt iedereen, denk ik, wil per se hier naartoe komen. Tegelijkertijd vind ik wel ook dat wij als Europa moeten laten zien dat we een beschaving zijn waar we trots op zijn. En dan heb ik het toch over de situaties in Griekenland, in Italië, Lampedusa en Lesbos. En dan denk ik, ja, dit is natuurlijk, dit kan niet. Ik schaam me daarvoor dat wij dat als Europa niet kunnen oplossen, dat wij niet in staat zijn om daar iets slims voor te bedenken. En ik ben het helemaal ermee eens dat je het goed en deskundig moet doen. En ja, ook moet scheiden van wat kan wel en wat kan niet. Maar je moet er wel iets mee. En je kunt niet die landen alleen laten kijken naar het probleem. En ook daarin moet de kracht van Europa meer tot uiting komen. Ja, dit is natuurlijk dat we hier praten over migratie, maar we hebben het dan vaak over vluchtelingen. Terwijl het natuurlijk eigenlijk een veel breder begrip is. Er werd onder meer over gesproken tijdens de burgertop in Maastricht een jaartje geleden. Konden burgers een aantal aanbevelingen doen van ja, hoe moet dat dan verder met die migratie? En het interessante is dat de Europese Commissie zegt van ja, wij denken dat Europa eigenlijk gewoon veel meer migranten zou moeten aantrekken. Omdat we moeten kijken naar de arbeidsmarkt. Europa vergrijst. En we hebben gewoon veel meer handjes nodig. In de klas, aan de bedden, maar overal. Die handjes die worden onder andere gebruikt bij Medtronic in Heerlen. Van een Afghaanse jongen die daar geweldig mooi werk doet als apotheker. Toen ik in Afghanistan was in mijn apotheek, ja, ik had veel andere dingen van Medtronic. En Medtronic was een bekend bedrijf voor mij. Want naast het feit dat ik ze logistiek geef, geef ik ze eigenlijk ook gewoon Nederlands. Ja, ze leren gewoon nieuwe Nederlandse begrippen, algemene begrippen. Bij Medtronic ik kan hele goede ontwikkelen. Ja, doordat ze op de werkvloer die taal ook echt moeten spreken, zien we gewoon dat ze met rassenschreden vooruit gaan en dat heel goed werkt. Ja, het is klaar. En daar gaat het pakketje. En dan hoor ik ineens dat Jamal een bekendheid is in Limburg. U kent hem? Ja, zeker. Ja. Het is meneer Rezai en hij is met zijn 4 zonen, zijn vrouw en zijn moeder hier naartoe gevlucht. Hij heeft maar liefst 2 jaar in een heel klein kamertje in een AZC gezeten. Ik vind het onvoorstelbaar met dat al hij die mensen? Ja. Onvoorstelbaar. We zijn een aantal keer op bezoek geweest en iedere keer was alles netjes opgeruimd. En iedere keer hield hij vol met vertrouwen, het gaat goed komen. Hij spreekt inmiddels goed Nederlands. Met dank ook aan Medtronic die daaraan meewerken, aan die duale trajecten om werken en leren te combineren, daarmee de taal ook te leren. Een van de zonen studeert aan een universiteit. Als je ziet hoe snel het kan gaan met integratie, als daar de goede aandacht op zit, bij komt kijken, dan is dit een enorm compliment voor deze familie. Ja, het doet me goed om dit weer te zien. Ja, mooi. En een geweldig sympathieke kerel. Ja. Ria, ik ga je vragen, dat voorstel van de commissie, dat migratieplan, heeft dat kans van slagen? Waar staat het? Ja, weet je, dit voorstel zit eigenlijk al jaren te wachten op voortgang. Het zit eigenlijk helemaal vast bij de lidstaten. Het parlement is er wel mee bezig geweest. De lidstaten die zijn steeds onderling aan het ruzien. Waar gaat het over? Nederland zegt bijvoorbeeld, wij willen dat alle landen zich weer aan de Dublin-voorschriften houden. Dat houdt in, een asielzoeker komt aan of een vluchteling komt aan in het land van aankomst en daar vraagt hij asiel aan.
En dat gebeurt volgens Nederland heel slecht. Italië, Griekenland, dat zijn aankomstlanden die registreren heel slecht. Dus die mensen kunnen doorlopen. Wij krijgen allemaal ongeregistreerden. Wij kunnen ze niet terugsturen. Italië zegt, ja, hou eens even, jullie helpen ons niet. Wij willen een herverdeling. Iedereen komt hier maar aan en wat moeten wij er allemaal mee? En vervolgens heel Oost-Europa zegt, nou, wij hoeven ze überhaupt niet. Dus iedereen wijst naar elkaar. Iedereen wijst met elkaar naar met de beschuldigende vinger. En er gebeurt eigenlijk niks. Dit speelt al jaren. Er zit heel weinig progressie in. Het enige wat ze nu nog proberen is, laten we dan de grenzen beter bewaken, zodat ze niet binnenkomen. Maar ja, ook Rutte heeft het zelf gisteravond in de Tweede Kamer ook al gezegd. Elk hek heeft ook weer zijn achterdeurtjes. Ja. En mensensmokkelaars weten er ook wel weer wat op. Dus het probleem blijft heel erg goed. En daarom is dit voorbeeld ook zo prachtig. Je kunt misschien ook meer gaan zorgen over hoe gaan we dan met deze mensen om. Want het schort natuurlijk ook vooral in Europa heel erg aan de integratie van mensen die hier al zijn. Ik bedoel, daar is heel weinig. Daar schort het ook aan. Het ligt niet alleen aan die vluchtelingen die met bootjes komen. Het ligt ook van wat gaan we dan mee doen? Ja, het argument van de commissie was van ja, die asielprocedure die wordt eigenlijk misbruikt. Zoals Jeroen al zei, van goed, veel mensen die hier naartoe komen hebben daar best wel een reden voor, maar zijn niet per se politieke vluchtelingen. Zijn economische vluchtelingen eigenlijk. En daar moet je dan ook een traject voor ontwikkelen. Ja. Maar dat heeft toch niet zoveel steun, als ik jou zo. Nou, dat heeft niet zoveel steun. Kijk, wat de commissie wil, wil ook afspraken maken. Maar dat zeggen ze ook al jaren met landen van herkomst. Van, neem jullie mensen weer terug die hier niet thuis horen. Alleen, en dat zegt ook de commissie bijvoorbeeld van, en ook andere landen zeggen, nou, weet je wat, laat het dan dreigen met minder ontwikkelingshulp of zo. Maar als je kijkt naar de cijfers, het geld dat vluchtelingen die hier illegaal bijvoorbeeld verblijven of migranten, wat die bij elkaar werken en terugsturen naar het land van herkomst, naar hun familie, dat overstijgt vele malen de ontwikkelingshulp. Dus het is voor die landen nog altijd financieel aantrekkelijker om mensen hier te houden. Dus je moet met veel slimmere arrangementen gaan werken, zoals waar we het ook al eerder over hadden, legale migratie. Mensen hier een visum geven om werk te doen dat er is. Gericht halen en dan voelen mensen ook minder de noodzaak om die dure overtocht, want het is echt niet gratis om zo'n mensensmokkelaar zo gek te krijgen om jou mee te nemen, om dat te doen. Ja. Maar ja, nu heeft het hele dorp geïnvesteerd in zo'n man om die daar te sturen, omdat hij geld krijgt. Ja, dan natuurlijk willen die mensen het geld, de investering terug in feite. Hè? Ja, en waar komen ze dan terecht? Hè? Dat is een beetje de vraag. Heel vaak natuurlijk in woningen waar ook andere gegadigden voor zijn. Hoe gaat dat dan? Hoe loopt dat dan? We weten dat een van de kinderen van Gerardus Mayella, want die zijn hier uit Heksenberg, daar een vraag over heeft. Mike, dat was jij, hè? Heel goed, de microfoon is voor jou. Wat was jouw vraag? In hoeverre kan een geslaagde integratie plaatsvinden waar een grote groepen migranten in kleine plattelandgemeentes worden opgevangen? Dan gaan we naar Luc Wienans, want die is ook burgemeester geweest in Venray, naast Brunsum. Ja. Daar natuurlijk ook heel veel migranten. Hè? En daar hebben we ook die hele discussie over hoe moeten we die huisvesten. Hoe kijkt u daarnaar, naar die vraag van Mike? Ja, ik vind het een hele goede vraag. Want ja, je ziet eigenlijk iedere keer als je het kleinschalig aanpakt in de buurten, in de wijken. Je doet het vaak met de inwoners samen en je pakt samen het op als een project. Dan is dat succesvol. Hè? Dan zie je dat mensen aansluiting vinden in het verenigingsleven. Dat vrijwilligers mee gaan werken om ook mensen op persoonlijk vlak echt als een maatje, als een taalmaatje vooruit te helpen. Nou, dat soort kleinschaligheid, daar zit de kracht van de integratie in. En hoe beter je dat organiseert en als overheid faciliteert, hoe sneller je die integratie kunt laten ontstaan. Tegelijkertijd raakt het natuurlijk ook zeker een probleem als het over die woningen gaat. Want die zijn er op dit moment eigenlijk niet in de juiste voorraden aanwezig in Limburg. Dat zorgt voor heel veel druk, ook op dit proces. En daar zal toch een beetje een onorthodoxe weg gezocht moeten gaan worden. Middels bijvoorbeeld tijdelijke woningen, welke manier dan ook. Maar er zal iets gedaan moeten worden om sneller huisvesting te regelen. Want dat is het begin van integratie. En daarna de baan, het onderwijs en al die andere stappen. Ja, onorthodoxe weg is ook een verplichting. Hè, wat onder andere een onderdeel is van de spreidingswet. Hoe kijkt u daar als oud-burgemeester naar? Nou ja, ik denk dat het terecht is dat dat is eigenlijk wat in Europa in het groot plaatsvindt. Dat vindt in Nederland en in Limburg eigenlijk precies hetzelfde plaats. Van wie doet er nou mee? Wie steekt zijn nek uit? En dan zie je dat wij aan de COA-locaties in Limburg ruim 2750 mensen opvangen. 650 in Maastricht, dat is de grootste, maar Baaksem net zo goed. Maar ook Venray steekt daar zijn nek uit en is voor de tijdelijke opvang met 350 mensen aan de slag. Tegelijkertijd zie je dat
voor de Oekraïners bijvoorbeeld een gemeente als Beek de vinger opsteekt en zegt wij gaan voor de tijdelijkheid 350 mensen ongeveer, of 400 ongeveer, die gaan wij opvangen. En dat wordt in snel tempo uit de grond gestampt. En als je ziet wat daar direct omheen ontstaat van burgers die zich zeggen van nou daar wil ik me voor inzetten, dan denk ik ja dat is chapeau voor wat daar allemaal gebeurt in Limburg. Ja, en is verplichten dan goed of niet? Of werkt het net? Ja, laat ik zeggen, het feit dat we het erover moesten hebben, dat is eigenlijk jammer. Dat was niet nodig geweest. En ik denk dat het goed zou zijn geweest als de provincie een wat sterkere positie had gepakt of gekregen vanuit het Rijk om daar gewoon op te sturen. Nu zegt de provincie ook van ja, het is officieel een rijksaangelegenheid, die moet dat met de gemeentes via het COA regelen. Nou, soms denk ik ja, hier zou ook de provincie volgens mij de juiste bestuurslaag zijn om de spreiding goed te organiseren. En ik vind verplichting eigenlijk altijd, dat forceer je. En dat is nooit, dan komt het niet vanuit het hart. Zijn mensen net zo enthousiast om Syriërs en zo te helpen als Oekraïners? Ziet u dat? Nou, laat ik zeggen, de Syriërs, dat is een wat langere adem. Daar zit ook het COA vooral achter. De Oekraïners, dat gaat via de veiligheidsregio's. Je ziet wel degelijk dat men zich veel meer herkent in de Oekraïense vluchteling. Daar zit veel meer verwantschap qua cultuur ook in. Dat zal Jeroen ook erkennen. Dus dat gaat makkelijker. Tegelijkertijd zie je dat Limburg goed in staat is om ook de opvang op de COA-locaties, om dat goed voor elkaar te krijgen. Maar er is zo'n grote druk en zoveel behoefte, dat je de snelheid van leveren, dat je daar niet altijd aan kunt voldoen. En dat frustreert. Ja, en een van die projecten speelde bijvoorbeeld in de gemeente Roerdalen. Daar dachten ze ook van, weet je wat, we gaan het zo doen eigenlijk. We maken nieuwe wijkjes en daar combineren we de noodzaak voor de starters met de noodzaak voor de vluchtelingen. We maken woningen, tijdelijke woningen en starters en vluchtelingen kunnen daar dan samen in. Elk gehucht, elk dorp eigenlijk van die gemeente Roerdalen, die zou dan een deel van die vluchtelingen opvangen. Mooi project, goede gedachte, prima initiatief. Maar het was toch moeilijk verkopen aan de burgers. Ik snap dat de mensen opgevangen moeten worden, hè, want ik denk dat dat wel een gemeenschappelijk probleem is. Maar goed, ik dacht, ga gewoon eens luisteren wat de gemeente te vertellen heeft erover. Maar er kwamen ook veel emoties los, onder meer over ervaringen met eerdere statushouders in Vlodrop. Maar ik ben degene die naast die statushouder heeft gewoond, mevrouw ook. Die hebben heel veel problemen veroorzaakt. Ik heb er zelf echt een trauma aan overgehouden. Want het is rondom die huizen gewoon een schandaal, waar die wonen. En ze zullen niet alle statushouders, maar het is wel precies in die buurt. Ja, ik vind het eng. Ik vind het echt, ik kan er niks aan doen. Ik vind het heel eng. Maar juist het feit dat de gemeente zich vanavond kwetsbaar opstelt, wordt gewaardeerd. Sorry, mijn naam is Roland Slange. Ik ben wethouder van ordening. En een lach doet wonderen in dit soort bijeenkomsten. Ja, kijk, enerzijds snap ik dat ze de mix gaan maken. Anderzijds van hoe ga je dat goed begeleiden. Want iedereen die daar komt, zit er met zijn eigen levensverhaal. Het zijn wel allemaal mensen met een achtergrond. Ja, ik ben natuurlijk burgemeester van de plattelandsgemeente. En ik weet hoe de plattelanders erover denken. En je moet hier geen grote aantallen vluchtelingen of statushouders neerzetten. Dat werkt niet in een dorp. Ja, Luc Wienans, herkent u zich daarin? Nou, er is terecht een punt. Je moet alles op schaal bezien. Hè? Je weet dat een kleine kern, als daar ineens zoveel mensen binnenkomen, dan schrikt men daar ook van. En dan gaan de deuren dicht en de hakken in het zand. Dat moet je niet hebben. Dus je moet het op maat organiseren. Liever in iedere straat een straatje met tijdelijke woningen waar je mensen ook de kans geeft om goed te integreren, dan dat je het te massaal doet. Of je moet zo'n uitzonderlijke locaties vinden, zoals bijvoorbeeld in Baaksem. Dat is natuurlijk ook een kleine plek, een klein dorp, waar toch ook maar liefst en al lang 600 vluchtelingen worden opgevangen. Zwijkhuizen, net zo'n plek. En dat gaat heel goed, maar dat heeft een lange adem nodig. Dat moet je laten groeien. En dan kan het. Maar zo'n overval, dat werkt niet. Dat zorgt voor juist een tegeneffect. Jeroen Leenaars, die woorden van de burgemeester van Roerdalen. Dat is ook een beetje jouw woorden. Dat is jouw gedachte. Kun je mee daarin? Überhaupt de referentie naar plattelanders. Dat vind ik wel een gekke manier. Ik kom uit Stramprooi. Dat is ook op het platteland. Maar ik zie ons niet als plattelanders. We zijn ook gewoon mensen. En ik denk waar de sleutel ligt in, wat Luc zegt. Schaal. Kleinschalige opvang. In harmonie met de omvang van de gemeente. Dat werkt heel goed, dan kunnen mensen ook integreren. En dan haal je ook een hele hoop koud watervrees weg. Hè? Want in heel veel gemeentes ook, en dat hebben we ook gezien, waar heel veel protest was tegen de komst van asielzoekerscentra, zijn mensen achteraf gezien, helemaal positief misschien niet, maar echt, het valt allemaal wel mee. En we kunnen dat in Nederland op een juiste schaal doen. En dat geldt hetzelfde in Nederland als in Europa, denk ik. Het is een gemeenschappelijk probleem.
Als we het op vrijwillige basis op kunnen lossen, is dat perfect. Want dan zit er ook de meeste steun achter. Maar als we met alles wat we vrijwillig bij elkaar brengen niet genoeg hebben om het probleem op te lossen, dan moet er een verplichting komen. Dat geldt voor gemeenten in Nederland, dat geldt voor landen in Europa net zo. Maar dat heeft in Europa tot nu toe helemaal niet gewerkt, hè, die verplichte herverdeling. Nee, maar ik denk dat men ook in de oude plannen is men te snel naar verplichting gegaan. Dan heeft men gezegd, iedereen moet zoveel mensen opnemen. En voor iedere die je niet opneemt, moet je 250.000 betalen. Dat was eigenlijk de oude plannen. En ik denk dat wat nu de Europese Commissie doet een stuk intelligenter is. Namelijk, iedereen kan vrijwillig plekken aanbieden. En je mag ook je solidariteit in andere manieren tonen. Met personeel sturen of met financiële hulp. Maar dan blijft nog steeds de crux in een eventueel vervolg. Als die gezamenlijke plekken die vrijwillig aangeboden worden niet voldoende zijn om echt landen als Italië of Griekenland, waar Luc het ook over had, te ontlasten, om die verantwoordelijkheid te delen, dan moet er alsnog in ieder geval een stok achter de deur zitten via verplichting. En dan hopen dat lidstaten onderling volwassen genoeg zijn. Hoe stel je dat voor? Want stel dat dan inderdaad Hongarije en Slowakije, die tot nu toe niks wilden, worden verplicht om mensen op te nemen. Ja. Dan krijgen ze uiteindelijk een verblijfsvergunning en dan mogen ze toch vrij reizen. Dan gaan ze natuurlijk alsnog naar het westen, want waarschijnlijk hebben die mensen helemaal, om even oud-minister Blok te citeren, geen leven in Oost-Europa. Daar willen mensen ook helemaal niet naartoe. En daar moet je dus ook rekening mee houden. En ik denk dat daarom is mijn hoop ook. En je zag bijvoorbeeld een jaar geleden dat in ieder geval een aantal lidstaten samen een soort vrijwillig solidariteitsplatform opzetten om dat al te testen. En dat heeft ook een klein beetje voor voortgang in het hele dossier hier gezorgd. Ik denk, vluchtelingen willen niet naar Hongarije. En de kans dat als je ze er naartoe brengt verplicht, waar ze ook helemaal niet welkom zijn, dat dat gaat werken, is heel beperkt. Dus dan ligt er een opdracht voor andere Europese landen om dat op een goede manier op te vangen. En dan een manier te vinden waarop Hongarije op een andere manier wel degelijk zijn steentje bijdraagt. Want het is uiteindelijk een Europees probleem. Ja, we gaan deze historische dag afsluiten. De dag van Zelensky natuurlijk, de dag ook waarop de migratietop begint. Waarop we ook visite hadden van de kinderen uit Heksenberg. Ik ga nog even naar Julia en Mandy. Krijgen jullie nog een rondleiding dadelijk? En gaan jullie nog iets eten? Ja, dadelijk wel. En wat willen jullie hebben? Even de bestelling doorgeven. Ik heb echt geen idee. Okay. Vlaamse frieten. ja. Frieten inderdaad. Of een wafel hebben we ook hier in Brussel. Ja. Hey, hartelijk bedankt voor jullie komst. Hele goede terugreis allemaal. Jullie natuurlijk ook hartelijk bedankt voor je komst en de bijdrages. En ik bedank u voor het kijken. Volgende maand zijn we er weer. Dan staat deze uitzending in het teken van de verkiezingen voor de Provinciale Staten, maar daarmee ook voor de Eerste Kamer. Wat betekent dat natuurlijk niet alleen voor de provincie, maar ook voor Europa. Want hier heeft het dadelijk zijn gevolgen. Hele fijne avond, wens ik u. Dag. Nou.